Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met het bericht dat Jet Air haar eigen faillissement heeft aangevraagd. Dat betekent dat de luchtvaartmaatschappij meteen stopt met vliegen. En dat heeft er weer toe geleid dat heel veel mensen vanochtend naar het kantoor van Jet Air zijn gegaan. Omdat ze ofwel geld terug willen, willen weten wat er aan de hand is. Ze hebben reizen geboekt, gaat dat nog door? Mensen zijn natuurlijk erg emotioneel erover, want als je een reis geboekt hebt en opeens gaat het niet door, wil je direct weten wat er aan de hand is. En er zijn natuurlijk verhalen van mensen die in het buitenland zitten en die een mail hebben gekregen van Jet Air dat er niet meer gevlogen wordt. Dat zijn allemaal problemen die nu opgelost moeten worden. Het gerecht in eerste aanleg heeft inmiddels vandaag het faillissement uitgesproken over Jet Air. En daarmee kun je eigenlijk stellen dat de problemen die ontstonden bij Jet Air, die in eind 2019 begon, direct zijn beïnvloed door de coronasituatie. Het was lastig voor Jet Air om direct in die periode iets op te bouwen. Dat had weer gevolgen voor investeringen, voor onderhoud en dergelijke. Helaas moeten we concluderen dat Jet Air het niet gered heeft. Eerste geval van cybercrime voor de rechter. Voor het eerst heeft een Curaçaose rechtbank een cybercrimezaak behandeld. En het gaat om een 31-jarige man. De zaak heet Exodus en die is onder meer door de FBI op internationaal niveau ontdekt. De man wordt er onder meer van beschuldigd dat hij in 2020 namen van vervalste en gestolen creditcards gebruikte en vingerafdrukken kocht die afkomstig waren van diefstal. Ook wordt hij ervan beschuldigd dat hij in 2023 gestolen creditcards gebruikte om te betalen voor hotels en vliegtuigtickets. Tegen de man is een jaar voorwaardelijk en 200 uur taakstraf geëist. Hij heeft spijt betuigd gisteren in de rechtbank en gezegd dat hij de gemaakte schade aan de hotels en vliegtuigmaatschappijen wil betalen. Specialisten CMC in hoger beroep. De Vereniging van Medische Professionals in Overheidsdienst gaat in hoger beroep tegen de uitspraak van de rechtbank over de wet normering topinkomens. Ze vinden dat er al 8 maanden zijn verstreken zonder enig resultaat. Eerder heeft de rechter bepaald dat de medisch specialisten zich moeten houden aan die wet. Wat betekent dat hun salaris niet meer mag verhoogd worden dan 386.000 gulden per jaar. Ze willen zelf een maximum van $500.000 kunnen instellen. Er is overleg geweest met de overheid, maar het heeft nergens toe geleid. En daarom hebben de specialisten nu gezegd, we gaan in hoger beroep. De Algemene Rekenkamer is gelimiteerd. Dat was een van de conclusies gisteren tijdens een vergadering in het parlement, waarbij de Algemene Rekenkamer aan het woord kwam. En daarbij is onder meer gezegd dat als het gewenst is dat overheids-NV's en stichtingen een grotere controle moeten uitvoeren, zoals bijvoorbeeld bij Fondation Cas Populaar, dat ook moet worden opgenomen in de subsidierelaties of beheersovereenkomsten. Met andere woorden, als dat niet wordt vermeld, dan kan de Algemene Rekenkamer niet overal controle uitvoeren, zoals in het geval bij FKP. Dat heeft tot verbazing eerder geleid bij het parlement, maar gisteren heeft de Algemene Rekenkamer uitgelegd dat dergelijke zaken moeten worden opgenomen, want in het algemeen kun je stellen dat de Rekenkamer ook limieten heeft. En volgens verschillende parlementariërs is dat ongewenst en moet er in de toekomst beter naar worden gekeken dat als het parlement het wil, er daadwerkelijk bij overheids-NV's en stichtingen controle kan plaatsvinden. Concrete hulp voor studenten, dat zei parlementariër Miguelangelo Lo Martinez van de partij CEM. Gisteren was een persconferentie van de parlementariërs die naar het IPCO zijn gegaan, vorige week in Nederland. En nu werd verteld wat er allemaal is bereikt. Nou, er zijn verschillende punten waar nog aan gewerkt gaat worden. Onder meer de milieusubsidies die men wil krijgen via Europese fondsen. Maar een belangrijk punt volgens Martinez is dat er nu echt concrete hulp gaat worden geboden aan studenten in Nederland. Curaçaose studenten hebben al lange tijd problemen met een goede voorbereiding, praktische problemen, huisvesting en dergelijke. Daar horen de parlementariërs keer op keer wat over. Ook dit keer hadden ze weer een gesprek met studenten. Maar Martinez zegt dat er nu daadwerkelijk concrete hulp gaat worden gegeven aan de studenten. Politie ontmantelt bende autodieven.
Dat heeft de politie gisteren bekendgemaakt. In de afgelopen periode zijn er verschillende mensen aangehouden. Ook zijn er 5 gestolen auto's in beslag genomen in het gebied van Noord Santa Rosa. Er zijn in totaal dus 5 mensen aangehouden. Een 28-jarige man, een man van 26, een 19-jarige man had zichzelf aangemeld. En ook is er een 4e arrestatie. Ik zei 5, maar het zijn 4 arrestaties van een 28-jarige man. Ze zijn allemaal betrokken bij deze bende die auto's steelt. En u ziet op de beelden ook dat die auto's bijeen werden gebracht bij een huis in Santa Rosa. Dat er nogal opmerkelijk uitzag door de verschillende muurschilderingen. Maar de politie is blij dat ze de bende hebben opgerold en 4 mensen hebben aangehouden. En gestolen auto's weer terug kunnen geven aan de eigenaren. Dan moet een witwasser veel geld terugbetalen. Dat is een zaak die te maken heeft met ontneming. Een man, Charlton L., die is eerder al veroordeeld tot 8 jaar gevangenisstraf. Moet nu van de rechter, dat bleek uit de ontnemingszaak, bijna 3 ton terugbetalen. Zijn huis, zijn auto, een Rolex horloge, diamanten, al die zaken zijn afgepakt. Omdat volgens justitie witwassen niet mag lonen en mensen meteen worden gepakt waar het pijn doet, namelijk het geld. Het gaat om een man die voor de NLS, de Curaçaose bende, geld zou hebben witgewassen. Hij moet dus nu nog 3 ton terugbetalen. Lukt hem dat niet, dan moet hij nog een jaar langer in de cel blijven. We gaan even over naar een break en zijn zo bij u terug met meer nieuws. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Welkom op Curaçao, een van de mooiste eilanden in de Caribiën. Een ware parel. En het is een eiland waar je van heel veel zaken kunt genieten. Van de natuur, van de zee, van het eten, van de mensen en zoveel meer. Curaçao is een eiland waar heel veel gebeurt op het gebied van politiek, cultuur, sport en zoveel meer. El Extra Journaal brengt het belangrijkste nieuws van Curaçao. Maar we hebben ook aandacht voor al het nieuws op Bonaire en Aruba en op de bovenwinden, Saba, Sint Maarten en Sint Eustatius. En we belichten al het nieuws van alle kanten. Het nieuws is duidelijk, actueel en vers van de pers. Extra Journaal, elke werkdag op Salto. Op Curaçao zijn we de hele dag bezig met het maken van Extra Journaal. Volg ons op je favoriete Amsterdamse zender, Tauro. En we blijven nog even op Curaçao, want Curaçao is een nieuw hotel Rijker. Courtyard by Marriott is gisteren geopend. En het nieuwe hotel is een bijzonder hotel. Het ligt midden in Outrobanda, Pater Eeuwensweg 11 en beschikt over 150 kamers en 2 suites. Al lange tijd voor mensen die voorbij de ingang van het ziekenhuis reden, zagen ze de bouw van het nieuwe hotel en nu is het daadwerkelijk open. Het wordt geëxporteerd als een Courtyard by Marriott franchise, is eigendom van het CMC Real Estate en wordt beheerd door Highgate. Gisteren was de opening en daarbij was het hele team projectontwikkelaars, kinderen, eigenaren, financiële partners en pers aanwezig. En mede-eigenaar Gilbert Ricardo van Stichting Particulier Fonds Outrobanda benadrukte hoe bijzonder het is dat het Courtyard bij Marriott Curaçao onder lokale vlag kan opereren. Dan gaan we naar Sint Maarten, want de politieke partijen die meedoen aan de komende nieuwe parlementsverkiezingen hebben allemaal kunnen inschrijven. En ze konden zich gisteren voor het laatst registreren. Nu zullen alle partijen op een rij worden gezet en de kandidatenlijsten en partijlijsten worden samengesteld. Zoals bekend, het huidige parlement is op 21 mei ontbonden nadat Kevin Mangret, statenlid en lid van de partij NOW, zijn steun voor de coalitieregering introk. Later had hij alweer spijt, maar ja, dat heeft verder weinig gevolgen gehad. De verkiezingen gaan door, het parlement is ontbonden en wat de situatie is van de nieuwe regering,
daar horen we niks meer over. Dus we gaan ervan uit dat het demissionaire kabinet gewoon doorgaat van Luc Merselina tot de verkiezingen en tot er daarna een nieuwe regering op Sint Maarten kan komen. Dan naar Venezuela, want de oppositie heeft laten weten dat er in dit jaar al 37 mensen zijn gearresteerd van politiek activisten. 37 politieke en sociale activisten zijn in Venezuela gearresteerd in de aanloop naar de verkiezingen van 28 juli. Waarin Nicolás Maduro een derde opeenvolgende presidentiële termijn zal proberen te bemachtigen. Oppositieleider Maria Corina Machado zei gisteren dat 37 mensen zijn gepakt op basis van hun overtuigingen. En volgens haar is dat een tyranniek systeem die verantwoordelijk is voor het aanhouden van zoveel mensen. Er zijn volgens haar willekeurige arrestaties geweest. Haar medewerkers zijn opgepakt. Er zijn mensen opgepakt die hebben aangegeven oppositie te willen volgen. En volgens de oppositie is er daarmee sprake van politieke vervolging. Volgens de oppositie is kan dit niet worden niet gezien, dus dit moet aandacht krijgen. En sowieso is er volgens hen geen sprake van eerlijke verkiezingen dadelijk bij de nieuwe presidentsverkiezingen. We houden dat ook voor u in de gaten. En zijn daarmee aan het einde gekomen van deze aflevering van Access Journaal. We zijn er morgen weer en ik hoop u ook. Het beste. Tot ziens. Dag.